E tem outro informe, de Bierna War, ora que o KLM aterrissar riba nos isla, lota um momento histórico. Ele nota um vuelo regular e o passageiro não a bordo tampouco lota e mesmo passageiro na December. De Bierna War lo toma lugar 3 eventos simultaneamente, tanto chegada de primeiro vuelo riba biofuel, chegada de delegação para atender o happy flow de passageiro não bulando para Holanda e chegada de delegação que está participando em Green Aruba Challenge. Twee dingen die gaan gebeuren, die gecombineerd zijn. Ten eerste komt KLM met zijn Airbus A330 met een bepaald kerosinemengsel met biofuel naar Aruba toe. Dat is de eerste keer dat hier naartoe zal gebeuren. Om te onderstrepen hoe belangrijk zij de ontwikkeling van biofuel in de luchtvaart vinden. Ze zijn een van de leidende luchtvaartmaatschappijen erin. We vliegen ook al op andere bestemmingen met een mix van kerosine en biofuel. En uiteindelijk zijn er zeer ambitieuze doelstellingen om zeg maar op permanente basis met een andere brandstofbron te gaan vliegen in de toekomst in de burgerluchtvaart. Dat is één. Daaromheen is een heel groot programma, ook met Groen Aruba. Er zal op zaterdag ook allerlei activiteiten plaatsvinden die door het land samen met KLM zijn georganiseerd. Maar het tweede is dat wij ook als luchthaven en als combinatie van de airport hier, van Schiphol, van het land Aruba, van de Nederlandse overheid en van KLM gebruik maken om een stuurgroepvergadering te hebben voor de Happy Flow. De Happy Flow is het project wat in de toekomst moet leiden tot geautomatiseerd afhandelen van de passagier en zijn bagage bij vertrek- en aankomstproces. Die Happy Flow is de eerste fase van het Schengen Pre-Clearance project. Dat is misschien bekend. De forma aqui por mira claramente que o KLM está fazendo todo esforço para estrechar o laço na cooperação com a Aruba mais ainda. Não somente em Duna, de Nambanda, que pues tem parte do meio ambiente, também para poder chegar a pre-clearance estilo americano, mas especialmente para a cooperação com Utilities Aruba NV, para organizar também o Green Challenge com o experto na Aruba Inovação de Holanda MES.